Hoe weet je nou wat kost je, maat? Samarieten vallen. Ja, dat doe je gewoon op gevoel? Op gevoel doe je het gewoon, hè? Als je nou joet of maandag, als je nou juist pas dien had, maar als je het 35 jaar dien had, dan lijkt dat wel inhouden. Nou, jou hebt een soort ondervinding wat dat ongeveer. Ja, ja. En nou zit je hier op een naaiplak. Hoeveel doet het hier? Goed, heel goed. Heel goed. Ik ben heel goed ontvangen en hartstikke goed. Ik kan het wel net zeggen. Is het leuk? Het is hartstikke leuk, ja. Gezellig. En mensen vrij en je gaat eens een praatje met de mensen. Dus ja, hartstikke leuk. En doe je wat goede handel? Ja, de ene keer wat meer dan de andere keer hetzelfde. Dus dat verschilt en wat voor mensen komen er dan. Maar ja, er kunnen nog meer mensen komen heen, dat ze weten dat dit hier is, zelf. Maar nou ben je voor zelfs meer verkeerders. Ja, maar ja, ik zie ze net als concurrent, maar ben je gezellig mijn ander. Dus zie je, we hebben het oors en zie je en ik ga dan dit. Iedereen had we hebben het oors zelf. Ja, zo, dit is een logerend. Nee, nee, maar karaktje. Hè? Ik zie je zo'n vogeltje. Dat is vroeger in de kerstbeen haast. Een vogeltje, ja, zo'n kerstdingetje, hè? Ja. Ja, maar die zijn er al uit. Ja, dat zal wel. Oh, ik heb hier nog één. Ook een hele oude hoor, dit. Shit. Oh, wow. Dat is een hele oude. Wat met je vogel? Hè? Met je vogel? Die zijn duur hoor. En als hier nu iemand komt en die twijfelt nog een beetje of hij wel of niet wat van u wil kopen, hoe trekt u ze dan over de streep? Nou, ik ben hoofdzakelijk een beetje eerlijk. Ik trek niemand over de streek. Ze moeten het leuk vinden, maar dat zie je wel. Maar ze vinden het meestal wel leuk, want anders komen ze niet. En een hoop mensen die houden van een beetje, ja, een beetje kijken, een beetje doen. Ja, en ik geef ze antwoord op een eerlijke manier. Thea, Wat is er aan de hand? dit is een hele oude dit. Je wil er 5 euro voor hebben. Ja, Dat is een hele oude. ja. Ja. Nou, jij zegt het. Ik Of denk de- van niet. Nee? Nou, dan is het geen oude dan. Het is niet een oude. Nee? Dat weet ik niet, want die weer dat materiaal weer anders. Dan ben die kniepelijke ook, dan ben die super zwart, gries. Ja, griezig. Ik denk En dat dan- dit is eentje van Action of zo. Oh, sorry, maar wat zei je dan? ik ga je 5 euro voor ben. Het spijt me, jongen. Nee, dan niet. Nee, dan... goh. Ik zit net te vertellen dat ik goud eerlijk ben en dan zit ik je op te lichten. Ik breng die aan even. Ja, dat is goed. Hij weet jij wat